Goedenavond, zondag 30 april. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het hele weekend al gaat de brug van Sos van Gent niet meer dicht vanwege een storing. Volgens Rijkswaterstaat werkt het camerasysteem niet goed, waardoor de brug niet veilig kan draaien. Vervelend voor fietsers die een heel eind om moeten, maar ook horecaondernemers aan beide kanten van het water hebben er last van. Ja, het komt nu gelukkig een beetje op gang, maar sinds gistermiddag dachten we wat gebeurt er. Ik moest het via een klant horen dat de brug gestremd was, zeg maar. Ze is niet de enige die verrast werd. We wisten niet dat de brug hier open stond. Ja. Ik heb er veel last van gehad, ja, en nog. Wij komen van Eeklo en wij hadden gereserveerd en we waren een kwartiertje te laat. Waardoor dat we eigenlijk niet meer konden lunchen van de kaart. De kindjes hebben gelukkig nog wel frietjes gekregen. En wij zijn nu aan het genieten van een lekkere borrelplank. Ik ga altijd naar SAS een boodschap en dat kan nou niet, hè. Dus dat is wel jammer. En nu? Richting Zelzaten. Ja, en dan daar proberen oversteken. Ja. Rijkswaterstaat laat weten dat er momenteel hard gewerkt wordt om de storing te verhelpen en hoopt dat de brug maandag weer werkt. De horeca kon dit er eigenlijk niet bij hebben dit weekend. We komen natuurlijk al 3 jaar uit een beetje een rare situatie. Het hele voorjaar blijft op zich wachten. En vandaag of dit weekend eigenlijk net de eerste zonnestralen. We stonden helemaal klaar met het terras, met ons personeel, extra mannetje erbij. Hopelijk morgen dus weer mooi weer, een vol terras en een werkende brug. In een woning aan het Schuttershof in Capelle is vannacht rond 4:30 brand uitgebroken. De brandweer was met verschillende eenheden aanwezig. Er raakte niemand gewond bij de brand. De politie vermoedt dat er mogelijk sprake is van brandstichting. Daarom zijn camerabeelden in de buurt verzameld en wordt er verder onderzoek gedaan. Hier in Filipijnen zijn ze nog niet genezen van de oranje koorts. Er wordt zelfs 3 dagen lang Koningsdag gevierd. Vandaag is wel de laatste dag met een darttoernooi. Er zijn zoveel verenigingen in het dorp hier, dat we dus natuurlijk iedereen gunnen om iets te organiseren. En wij hebben natuurlijk een evenement met het darten, Koningsdarten. Ondanks dat ze het Koningsdarten noemen, is er weinig oranje versiering te bekennen in het dorpshuis. Helaas zijn er natuurlijk niet zoveel die dus echt in het Konings, in het oranje zijn. Ik speciaal natuurlijk wel, maar de rest natuurlijk niet. Voor mij maakt het zoveel niet uit. Ik kom uit België, dus ja, ik ben niet zo koningshuisgezind. Dus. Vindt u eigenlijk 3 dagen Koningsdag vieren niet een beetje overdreven? Ja, nee hoor. Filipijnen doen we wel graag feestje vieren, dus 3 dagen kan er ook wel bij. De oranje sfeer ontbrak dan wel een beetje, maar de organisatie is blij met het aantal deelnemers. 24 man, best wel een leuke opkomst gezien de laatste dagen met Koningsdag. Dus wij zijn in ieder geval al tevreden dat wij zoveel mensen al binnen hebben gekregen. De voetballers van Tenneuzense Boys en SVOD 22 uit Oostkapelle stonden gisteren tegenover elkaar in de eerste klasse C. Een Zeeuws onderonsje dus dat na rust pas echt tot ontbranding komt. Hier wordt de hands gemaakt door Tenneuzense Boys verdediger Van Troost en dan gaat de bal op de stip. Achter de bal Bas van der Wel en hij schiet SVOD na bijna een uur spelen op voorsprong. Meteen na de openingstreffer een vrije trap en die wordt binnengekopt door Tenneuzense Boys aanvaller Rick Gort. Hij zorgt dus al heel snel weer voor de gelijkmaker. Er staat veel op het spel en beide ploegen spelen met een mes tussen de tanden. Maar deze overtreding met gestrekt been is over het randje. En daarvoor krijgt Colin van den Berg, verdediger van SVOD, de rode kaart. Dan moeten de bezoekers uit Oostkapelle met nog 25 minuten te gaan met 10 man verder. Toch lijkt het bij 1-1 te blijven, maar dit is vlak voor tijd. Tenneuzense Boys nog 1 keer in de aanval. Komt Pieter Pande naar de achterlijn. En daar is Miroslav Peric, de topscorer van Tenneuzense Boys. Brengt de stand vlak voor tijd op 2-1. En door die treffer wint Tenneuzense Boys is de Zeeuws-Vlaamse ploeg zo goed als veilig. En lijkt SVOD zich te moeten gaan opmaken voor het spelen van na-competitie. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport met Jan Jaap. Daarin meer beelden van die voetbalderby tussen Tenneuzense Boys en SVOD 22. Maar we hebben ook 2 reportages. We waren zaterdag bij de voetbalderby tussen Vlissingen en Middelburg. En vroeger kwamen daar duizenden toeschouwers op af. Zoals bij deze wedstrijd in maart 1967. Maar tegenwoordig is het niet meer zo vanzelfsprekend om naar die wedstrijd te gaan kijken. Ik heb wel eens het idee van
zal ik of zal ik niet. Maar mijn vrouw zei altijd, we gaan, dus ik ga ook maar mee. Straks halen we meer herinneringen op aan die voetbalderby. En we hebben een gesprek met Shirin van Anrooy, toptalent op de fiets, waar we in de toekomst nog veel plezier aan gaan beleven. Ik heb wel gewoon echt mijn eigen dromen en doelen die ik wil halen. Maar ik ben niet iemand die van de daken schreeuwt of die gewoon echt heel erg naar buiten brengt. Ik zou het heel erg gaaf vinden om echt ooit voor een Tour of een Giro voor het eindklassement te kunnen gaan. Mis het niet, kijk straks naar Omroep Zeeland Sport. Het was een mooie dag met vooral vanochtend veel zon en het heldere weer begon gisteravond al toen de bewolking was opgelost. En vandaag kwamen er wel wat stapelwolken tot ontwikkeling en er was ook wat hoge bewolking. Het gaf ook duidelijk hogere temperaturen door een zwakke tot matige oostenwind. Al werd de wind een beetje veranderlijk. Nu is er vannacht sowieso een zwakke veranderlijke wind, want een hoge drukgebied boven Duitsland gaat van de weerkaart af. Het is bij ons vannacht deels bewolkt met nog enkele opklaringen en minima van 7 of 8 graden. En morgen is er vrij vaak bewolking en er kan zo her en der een klein buitje vallen. De meeste plaatsen blijven wel droog met soms wat zon. Eerst staat er nog een zwakke veranderlijke wind, maar later komt er een zwakke tot matige noordwestenwind met maxima van 13 tot 16 graden. En koeler of frisser is het in ieder geval dinsdag en woensdag, met maar 12 à 13 graden in de middag. Dinsdag is het ongeveer half bewolkt, woensdag is het bij een oostenwind zonnig en na woensdag is het weer wat zachter, maar zeker nog niet warm. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.